zaterdag vandaag. En jullie moeten het vandaag alleen met mij doen. Tessa die is gaan varen met haar vriendin Elisa, ons groempje. Dat betekent dus dat ik met de paardjes aan de slag mag. Dus dat ga ik ook braaf doen. Vrona ga ik logeren. De ponies gaan in de molen en op de wei. Vrona gaat dan ook op de wei. Ja, genoeg te doen zou ik zeggen. Paardjes op bord schrijven. Tenminste, ik ga Vrona logeren. Maar alles werkt in blokken. En wij hebben 3 blokken. Ik kom op kwart voor 4 en om 4 uur. 2 keer een kwartier om te logeren. Inmiddels ook Tester juf gevonden. Die is just aan het afspoelen. Want morgen hebben we een fotoshoot. Met ze allemaal. Tenminste voor de Arkhoeven. Dus die is hier... Hier aan het wassen. Ja! Dat die wel helemaal mooi is morgen. Paardjes staan op bord. Ga ik ze allemaal even in de stapmolen zetten. Dan ga ik Vrona een beetje poetsen en alvast opzadelen voor het longeren. Ja, dat dus. De winter is ook wel voorbij, dus ik kan gelijk even opruimen. De winterdekens neem ik gewoon mee naar huis. Die ga ik dan nog 1 keer wassen, hoewel deze volgens mij helemaal schoon is. Maar ik was ze nog even 1 keertje voor de zekerheid en dan kunnen ze de kast in voor de winter. Dus die gaan mee naar de auto. In de molen heeft ze al ingestapt een half uurtje, 20 minuutjes. Kom. Dus dan kan ze zo meteen nu in de logeerbak gelijk draven. En als ze zo meteen losgedraafd is, kan ik er ook gelijk een beetje bij zetten. En dan hoop ik dat ze zich wat meer kan gaan ontspannen. En dat de spanning aan de linkerkant, want ze loopt nu op de linkerkant, dat kan ze prima. Maar dat ze straks ook rechtsom weer prima kan lopen. Ik weet niet of het voor jullie zichtbaar is, maar ik zie dat ze vooral haar hoofd naar links wil blijven buigen. En niet zoveel zin heeft om naar mij te kijken. Aan de andere kant deed ze dat niet, maar... En nu gaat het op zich wel. Maar je ziet eigenlijk dat haar lichaam wel aardig naar... buiten gebogen is. Er zit dus iets niet helemaal jovel aan de linkerkant, denk ik dan. Want anders zou ze die buiging wel kunnen maken. Ik heb nu een aantal overgangen gedaan. Draf, galop, draf, galop. Is het eigenlijk dat het wel erger wordt. Kom. Plaats van minder. Dus zometeen ga ik er toch een beetje bij zitten. In de hoop dat ze dan het voor elkaar krijgt om een beetje toch op te gaan rekken. Ondanks dat ze dat natuurlijk niet heel fijn vindt. Want dat hebben wij natuurlijk ook. Als iets niet helemaal lekker zit... En je moet dat gaan doen. Dan moet je daar even aan wennen. Dus dat geldt voor haar ook. Ze zijn al best wel een tijdje mee bezig. Dus nou ja, we zien wel. Ze vond het longeren zwaar. Dus is helemaal bezweerd. Ik ga het even afspoelen. En daarna mag ze lekker op de wei. Ja. We hebben nog even een oefeningetje gedaan. Voor de hoofd buigen. Kostte er wat moeite, maar ging wel goed. Zo. Ja, het was een eenzaam dagje zonder jou, maar gelukkig op het nippertje aan het eind kwam je toch nog terug. Ja, ik kwam je redden. Ja, inderdaad, dat had ik even nodig. Paardjes zijn op het land geweest. De rest hebben jullie al gezien, dus we hebben ze net van het land gehaald en nog even de slobber en zo gegeven en de voedingssupplementen. Oorlands. Ook van Evenzaal. En spierkracht en move and pace en soepelgewicht. Dus ze krijgen genoeg. En nu gaan we de stellage halen voor morgen. Want morgen gaat de Arkhoeven een fotoshoot doen, dus dat is super leuk. En daar hebben ze onze stellage even voor nodig. Dus die gaan we halen en daarna naar huis. Dan ga jij lekker eten. Ja. Dan is morgen een nieuwe dag. Ja, maar ik ben vandaag geweest varen. Ik heb op Wally gelegen. Wally is een zeehond. Een opblaasbare zeehond. Ja, een opblaasbare zeehond, ja. En daar heb ik een half uur op gelegen. En toen dacht mijn rug... Ik ben rood. Dus misschien hier een plaatje van mijn rug. Yeah. Ik ben nogal verbrand, dus ik heb nu best oud aan mijn rug. Ik hoop dat het morgen beter is, want morgen word ik ook nat gespoten. Is dat zo? Voor TikTok. Oh mijn god. We zijn bij onze meest favoriete ijsmeester. Echt Italiaan. Ja, we mogen geen ijsboer. We mogen geen ijsboer zeggen, we moeten ijsmeester zeggen. Dus we gaan weer lekker ijsje eten. We zijn al een heel stukje. We zijn weer langs de Brady Brigade en de hondenbrigade van de politie Haaglanden geweest. Een galopje gedaan, nog rotgeschrokken van een vogel. Oh, het was nog een roofvogel ook, dus dat was wel heel erg schrikken.
En nu alweer op de terugweg. Gaat snel zo. IJssel is lekker. Nog, denk ik, een uurtje, drie kwartier. Dan zijn we alweer terug. Corona heeft even voorrang gekregen. Dan kan die ook eventjes in haar eigen tempo stappen. Want de pony zijn langzaam. Vindt Corona in ieder geval. Dus die meiden zijn achter me. Moeten we wel af en toe even stilstaan. Dan kan ook Corona even lekker uitstappen. En inmiddels zijn we weer terug op stand. Alleen de proefwiel. En dan gaan we naar Tess. Die wil niet aan die kant van de paal. Ja, dat is dan een paal, jongens. En we gaan natuurlijk niet aan deze kant van de paal. Want dat is natuurlijk een beetje gek. Zo. Zo, het is vandaag dinsdag. En ik heb vandaag nog een studiedag. En ik heb hier een muggenbult zitten. En die komt ieder jaar terug. Echt ieder jaar. Vandaag is het warm. Het is echt niet normaal. Het is nu 24 graden. Ik heb eigenlijk alleen nog maar binnen gezeten. We gaan naar beneden toe. Ja. Ik ga TikTokjes opnemen. En de paardjes gaan in de wei. Als het plek is. Als het plek is. Boris die gaat in de stapmolen. Blondie wordt vandaag denk ik gereden door Daan. Het is vandaag ook 2 juni. En dat betekent dat Stijl vandaag jarig is. Zou zijn. Zou zijn. Zeggen zou 11 worden. Helaas kunnen we dat niet met haar vieren. Alleen in ons hart houdt ze een feestje. Zo, Marvin, wat zijn we aan het doen? Wij gaan een TikTok maken. Ja, we zijn nu even aan het brainstormen wat we gaan doen en dat soort dingen. Jolie wil er ook graag bij zijn. Ik ga vandaag op... Nee, ik ga eerst vertellen wat dag het vandaag is. Het is vandaag, moet ik zelf ook even nadenken, woensdag. Ik heb vandaag samen met Boris les. Daarna heb ik met Blondie les. Blondie is echt heel smerig. En update over de vogels. Ik zie ze niet meer, dus ze zijn echt helemaal uitgevlogen. Vogels, als je dit kijkt, kan het. Nou, ik zit inmiddels op Boris met mijn oortjes in. Ik heb zo les over 1 minuutje. Ik ga even instappen, nog even snel. En dan ben ik benieuwd hoe het gaat. Dat is een mooi nieuw bord. Dus hij maakt een schuine lijn. Dus hij doet links achter rechts voor. Dan zweeft hij een momentje, dus een zweefmoment. En dan heeft hij rechts achter en links voor. Dan kan hij het rechtervoorbeen ook niet ver genoeg naar voren zetten. Waardoor hij dan dus een beetje zijn schouder naar buiten doet. Omdat dat dan voor hem makkelijker is om in balans te blijven. Nou, Toby die mocht net eventjes bij bootcamp op met Daan en nu Blondie. En Blondie is net wakker, dus die moet nog even denken, oh, oké. En haar oortjes vindt ze heel leuk. Ah, een lappe kus! Maar het moet toch gebeuren. Van die zwarte plekken hier, zoals dit. Dit is natuurlijk nu heel heftig omdat ik het water heb gedaan. En dat willen we natuurlijk niet hebben. Ja, dat was mijn interessante informatie voor vandaag. Tot morgen! Hier een beetje verwilderd uit en ik ben helemaal van top tot teen nat, want ik ben gefietst hier naartoe. Precies op die dag is het echt, het is helemaal droog, 2 maanden lang. Dan ga ik fietsen hierheen en het komt met pakken naar beneden. Ja, ik hier. Ik ben vandaag in Hoek van Holland geweest, omdat ik verkeerd ben gereden. Toen heb ik uit paniek mijn vader gebeld. En ben ik een half uur te laat gekomen. Ik zou hier een half uur over doen. Ik heb er een uur over gedaan.
Ik moet heel snel op Vrona gaan rijden en dat soort dingen. Want ze mogen op de wei, alleen het regent. Dan zou je ook vast wel denken, Tessa, waarom ben je met de fiets gegaan? Nou, mijn moeder die is naar de boer. Daar heeft ze de trailer helemaal laten reinigen. En daardoor... en Daan, die gaat een weekendje weg. Ja, wauw, spannend. Is er niemand die dan anders paar kan doen? En ik heb een elektrische fiets. Nou moet ik wel zeggen dat mijn elektrische fiets, daarvan de accu het wel echt heel snel begeven heeft. Hij is nog maar 2 streepjes. En ja, ik ben ook helemaal naar Hoek van Holland gereden. Maar dat zou die aan moeten kunnen. Dus dat is wel echt een enorm nadeel. Oh, niet tegen de camera, kom. Tikje naar achteren. Let's go naar de bak. Ik zie jullie zo weer. Tot zo. Zo, het is inmiddels een tijdje verder. Ik heb inmiddels Vrona gereden. Oh, ik ga niet door de regen heen. Paars is ook de stapmolen gezet en toen begon het ineens te gieten. Dus ik heb Vrona met de regen afgespoeld. Ik heb Blondie met de regen afgespoeld. En Boris, daar heb ik ook met de regen afgespoeld. Ze zijn helemaal nat. Mijn lieve moeder is weer terug. Yeah! En omdat het zo hard regent en ik nogal zielig deed, omdat mijn accu bijna leeg is, is ze me opkomen halen met de trailer. Daar gaat mijn fiets zo in de trailer. Dan rijden we even naar huis. Dan gaan we naar Middelhof en dan zetten we de trailer neer, want de trailer staat nog wel op Middelhof. Ik pak zo mijn fietssleutel en zet ik mijn fiets in de trailer. En dat was het dagje voor vandaag. Ik ga. Tot morgen. Bye! Ik ben gearriveerd op de manege. Het is vandaag vrijdag. Laatste dag van de week. Ik heb Lonnie al een zadeltje opgedaan. Ja, tijd gaat snel. Mijn moeder die is nu in een bespreking, volgens mij. En ik ga zo rijden op Lonnie. Ik heb hier een uur over gedaan. Ik ga nu Lonnie rijden. En dan dat dus. Ik heb inmiddels gereden. Ik ben hier samen met Vroon. Vroon is nog steeds een beetje boos op me. Omdat ik ervoor heb gezorgd dat ze nat is. Blondie heb ik ook voor gezorgd dat ze nat is. Maar dat komt door het zweet. Dat was mijn dag voor vandaag. Ik ga opruimen en dan zie ik jullie heel graag morgen weer. Ja, morgen bij de zondagvideo. Super leuk dat je hebt gekeken naar deze weekvlog. Doe een duimpje omhoog als je deze weekvlog leuk vond. En abonneer ons kanaal. Stop bezig zijn. Klik op belletje. Belletje in. Tijd staat heel erg fijn. En volgens mij is hier en hier nog 2 video's die je ook kan bekijken. Ik vond het hartstikke gezellig. Waarschijnlijk in de live chat. Dan zie ik jullie morgen weer.